Dat is oktober de eerste. Dat meint dat de zomer de is even. En dat is hoofs. En ik zie al dat bij ons op dem Hof, als het nu zo rein is, het nog niet als je was, het smaakt rein. Nu heeft het aanvangt te regenen. Dat is interessant wat het met het water schaft. Maar de zomer is voorbij. Ik hoop je al een gouden zomer gehad, een gouden zomertijd. Riet je voor en je reist en smakke dingen je zijn. En dat is hoofdstijd. Voor ik in de boodschap naartoe wil ik een dankzij zijn tot al onze jugendleraar, al die wat in de jugend schaffen doen. De ganze team wat met de youth, ganze programma schaft. De jugend in 1921. Ik zie hier mij allemaal je was de later tijd op de jugendavond. De worship nights wat ze hebben. En ik ga je hart wat ze hier leren doen en aanbeden doen, de worship nights. En ik wil jullie al zeggen dat dit is werkelijk onze nieuwe generatie. Ik doe me zeer beroep met de nieuwe generatie wat de opkomt, wat de al lijden deed, wat de onderscheid merkt en wat een verlangen heeft, Jezus beter te gaan leren en am nu volgen en trouw zijn. En zo ik kan zeggen, levenswasser als een good shape. We zijn op een goede weg boven met de jugend wat we hebben en al de jugendleider. En zo ik wil dus gleich de jugendleider dankzij te zijn. So thank you, jugendleider. So onze visie voor dit jaar, daar ziet we dat we Fausta Grunt, dat is Fausta Grunt. En onze visie als ganze kerk zijn we Gott leven en mensen dienen. Maar we zien we wel aan een woord besonders gefocust zijn dit jaar. En Gott heeft ons dit woord gezegd, Fausta Grunt. En dat is interessant, want we hebben al derg dat was en ik hoop je ook. En dat willen we in de serie van boodschappen nu nog eenmaal waar zijn, het jaar is meest derg. Ons best waar denken houden dat het wichtig is dat we op een Fausta Grunt bouwen doen. En ik naam de boodschap van de Gott Sien Vespräakjen. Ik zie zeer dankbaar dat ik krijg in deze tijd leef. Krijg nu deze tijd waar we bij zijn. Wanneer ik een beetje terugkijk naar de history kijk, en 100 jaar terug, of 150 jaar terug, waar de vervoerd hebben geleid en wat die alle zijn doorgegaan, dan zeg ik, ik zie dankbaar dat ik in deze tijd leef. Dit is een wonderschijne tijd krijg waar we nu bijna leven doen. Aan de andere hand kan ik dat ook zeggen dat er zijn zeer veel proeven in ons leven. Dat is wat Ruud gevorderd op verschillende wegen. Challenges wat we zijn. En er zijn proeven wat in ons komen. In deze tijd waar we zijn. Maar dan wanneer ik ook terugkijk en denk aan de vervoer, wat is mal hier aangetrokken, 100 jaar terug, onze mensen, die hebben ook grote proeven gehad. En die hebben ook dingen gehad wat ze ook gewonderd, wat heeft het nächste. Maar we leven in een bijzondere tijd. We leven in een tijd waar de jonge mensen met een technologie topgeboren zijn, zo te zijn. De kinderen van ganz klein, 2, 3 jaar oud, die waschen zich al ram op de iPhone, die weten zich daarom, die weten wel muziek aan te merken en al die dingen. En de oude mensen, die verstaan zich niet met de technologie. En zo we zijn in een zeer interessante tijd bij. 2023 zeggen ze, dat is het jaar van AI. AI, dat is Artificial Intelligence. Dat is een kluigheid, dat is een wetenschap wat in een computer is, er een software is. En dat hebben mensen gemerkt. Mensen hebben dus een AI nagebracht en die schaffen met dat. Maar 2023 is het jaar waar dat is werkelijk uitgekomen en waar mensen dat nog mal op een ganz nieuwe weg aanvangen te gebruiken. En zo de wereld die aandacht aan ons, zo ja. Als we dat wel zo gaan en niet, als we dat aanvoeren, maar de wereld die aandacht zo ja aan ons. En we willen allemaal zeggen dat we mensen, we zijn de ganz kliekste mensen, we zijn de smartest op deze aardbol. En met dit ganze AI wat er naast komt, vangt zich dat aan te proeven, dat de AI niet klikker is als wat we als mensen zijn. Dit AI, dit ganze programma, dat kan 100.000 mal böser denken als wat we mensen kennen. Dat slaapt niet, dat aat niet, dat blijft plus ganz tijd aan draaien en denken en met deze nieuwe dingen met opkomen. En ik kijk some programma's aan dit en die zeggen dat AI, die is meest krijgt zo weten, dat zit zo, dat die heeft al een bezinning. Die is al bewust, die is self-aware, vangt die aan te worden, dat ganze AI. AI, die heeft de mogelijkheid voor zeer goede dingen. Er zijn zeer goede dingen wat eruit komen. En dat is ook niet alleen voor zeer slechte dingen wat er kan uitkomen uit dit ganze programma.
kijkt een beetje een entrevista van Elon Musk en Tucker Carlson, waar we die noemen gaan. En hij vertelt daar een beetje van Google. Google die een grote part van dit. Maar de eendemer van Google die zegt dat de oorzaak waarom we dit een AI merken, ons ziel met dat is, dat we ons een ene digitaal God worden merken. Dit wordt ons God zijn, die wordt zo zijn zoals we den opgesteld hadden, wordt ons digitaal God zijn. Vele geschäften die gebruiken dit AI. De government die gebruikt dat, science die gebruikt dat, hospitalen gebruiken dat. Al deze dingen, je gebruiken dat, je had het in je phone ben. De applicaties zoals Google Search en Siri, Alexa, de koren wat er zelfs voor je hakelt voor je, wat dat top je helpt is met dat, die bruk je best op knijpt raken, dat laat nu, wanneer je dicht aan wat het andere voort komen, al die dingen, dat zijn zeer goede dingen. Ik kijk me dat een beetje nu, in 2023 zijn ze in Noord-Amerika, waar de geschäften geld gebruiken om de machine updating, dus nieuwe softwares installeren. En dat zegt dat we estimeren dat $500 biljoen met een bij, worden gebruiken in de geschäft, om dat in draaien merken dat de AI wordt voor zeer veel dingen doen. En de mensen gebruiken dat in de school en verschillende dingen, die schrijven dingen op en al deze dingen. Dus dat zijn goede dingen wat eruit komen uit dat, met de erkennis van dat. Maar ik wil ook beschouwen dat we zelf naar de andere zijde kijken, oppassen, dat het kan ook slechte dingen zijn. Dit interview wat de mensen hadden vroegen, so wat is de danger, wat is de gevaar van dat? En de gevaar is dat er wordt een deel echte informatie gewoon eruit te geven over social media, wat er werkelijk niet zo is. Dat somebody kan zich zo opstellen van dat du bent en dan dat du was informatie uitgeven wat er werkelijk niet du zelf bent. So dat kan zeer erg gebruikt worden. En zo best dat we oppassen naar die dingen. So de erkenntnis in de wetenschap, die heeft zich zeer ontwikkeld en die heeft zich zeer bozig verdubbeld. En in 1900 jaar, dan zeiden ze dat verdubbelt zich alle 100 jaar. Dat die 100 jaar dan weer de wetenschap, de erkenntnis, had zich dat verdubbeld. Na de Tweede Weltkrieg, 1945, dan zeiden ze dat die 25 jaar, dan had zich dat ware verdubbeld. En van de eerste dag zeiden ze, het is vielleicht een maand, dat 2 waren veel. Een maand, dan heeft zich de ganze wetenschap, heeft zich dan al ware ganz verdubbeld. En zo we leven in een tijd wat er zeer ändert. En dat is waarom het wichtig is dat we een vaste grond hebben, dat we weten voor wat we staan. Ik kijk een beetje in de 1960 jaar, in 1970, ik zie in 1971 model. En in 1970 jaar, dat we een gewone mens kunnen ontvangen met een jet met te vliegen. Verder dan weer plus de zeer rijke mensen, dat weer niet voor allem. Maar in de 70 jaar kunnen gewone mensen ontvangen te vliegen. Vandaar zijn miljoenen mensen wat alle vliegen, haan en terug vliegen. En zo ik geloof dat we leven in een tijd wat er zeer ändert. Ik geloof we worden deel ändernissen zijn wat er te komen zijn in de nächste some jaar. En ik geloof dat er voor goede gelegenheden zijn voor je schaften, voor je schafsmannen, voor de arbeid, voor je uniformerie. Nieuwe gelegenheid, nieuwe weg om dingen te doen. Ik geloof ook dat voor al die wat de leiderschap interesseert en leider zijn, dat wordt nieuwe gelegenheden geven om leren een leider te zijn in deze wereld waar we leven doen. Ik geloof ook dat dat wordt een nieuwe weg zijn van leiden in een heim als een voeder. Dat wordt een ruit zijn en wat gelegenheid zijn om leren hoe te leiden in heim zoals de tijd de lijn gaat. En dat we best blijven bij wassen. Ik weet niet wer dat gezegd heeft, maar einer die zei, wanneer het rein is, dan meint het dat worst. En wanneer het riep is, dan meint het dat vervuilt. En andere weer, wanneer du geloofst dat du brukst niet meer leer, nu zie ik wat door, waar ik wel aankom, dit zo wie dat ik wel kom, dan is die lijn dat het was ontvangen zo te worden te vervuilen. Zo waar we rein blijven, waar we wassen, waar we blijven wassen, in deze tijd waar we zijn, en een vaste grond hebben. En zo we leven in een tijd van een grote storm. Wanneer ik een beetje terugkijk, kijk wij in de Tweede Weltkrieg, sommige van onze vervoeren, wat dat zijn, doorgegaan. Dan denk ik, so, die wordt ook gezegd, we leven in een grote storm. De wereld is te eng, de ganze wereld is een krieg, dus hoeveel oor kan het worden? Maar vandaar zijn we hier en we zeggen, we leven vandaar ook nog einmal in een grote storm. Dat is een storm rond ons. En zo vandaar zomaar is wij wel ons een beetje daar neerlaten en verstellen. Dus wanneer we een gefäß, dus een kleine boot op een water zijn, op een groot meer. So we zijn een kleine schip op een meer. En dat meer, dat is de wereld. Dat meer, dat is de wereld. En dat meer, dat is niet ruig.
dat sei ja onruhig, dat zijn Wahl, die zijn groot, dat fällt sich so die Wahl, die komen immer dichter bij. En das Wind in deze Wahl, wat die jeen ons komt, die zijn engewies riesengrote proeven, wat die jeen ons komt. Die komen jeen ons en zeggen, geef bloß ab. Geef ab aan die Werten, wat du hast, wat die wichtig zijn in die leven. Geef ab aan die Eiheit. Geef mal ab, met dat du oprechtig is handelen met geld. Geef bloß ab. Du shortcuts nehmen, wat we kunnen zeggen. Neem bloß den Karte weg. Du bist mal etwas schrots gaan. Dat is gleich so wichtig. Die proeven, die zijn sehr real van der te ons en jeder eine van ons leven. En Gott, der wil nicht haben, dat dit meer, deze wereld, ons zal ingedukken en dat we waar ingegaan. En dat is waar wij hij ons hebben anker gegeven, wat ons vaste grond is. Epheser 4, vers 14. Wils we zullen niet langer Kinder zijn, die zich van verleidende mensen erleeren aanschmeren laten. En zo als de walen van wind heen en her geschmeten worden, durch erleeren, waarmee zij de mensen verleiden. Mensen van jou, die versuchen ons te trekken met leernissen, wat zich meest naar de waarheid geeft. Die komen op met allerhande nieuwe ideeën, nieuwe ideeën van dingen doen. Met het ganze geloofssysteem, wat du geloven sollst, wat du niet kannst geloven, en wer du bist en wer du nicht bist. En sommige van dingen, die hielt zich nog meest krijgt naar de waarheid. En de schrijver, die zegt hier, pas op dat je niet voor laten aanschmeren van deze dingen. Hart en vaste grond, laat je niet haan en trek schmieden. Op een water, wanneer je op een water bent, wo die walen zijn. En we zijn alle op dit water. Deze zomer, dan voeren we met onze familie op van ons 30-jaar anniversary. En we nemen onze kinderen alle met. En zo ik dacht, we willen mal something doen wat we nog niet gedaan hadden. Zo we voeren weer am water op, hebben ons een klein boot gerend. En dan worden we mal vissen voor. Keiner van ons had dat gedaan, eigenlijk niet, de jongens niet. En zo, dat we een zeer goede tijd, we waren zeer tijdig op. Alle zeer rein excited, alle zeer schaftig. En we voeren op een water op. Een vriend in de kerk zei zu mir, ik zal niet Dramamine aannemen, want dan word ik de beste tijd even slopen. Ik zal de beste dingen aannemen, dat we niet worden krank worden. Ik was zeer licht krank, want het alle schakkelt en dukkert. En zo, we hadden een zeer goede tijd, we vasten. De eerste paar vasten ging ook zeer schijn. Aber nu, about 5, 6 Stunden, dann ging ich da nach den Kapitän. Ich sagte, 4 uns bloß mal trägen am Land. Das scheint Land zu sein, wir sind am Water. Ich sagte, 4 uns bloß mal trägen. Und meine Jungs da auf dem Boot, die duckern alle mit ihren Kopf und schleifen alle halb an. Und some waren krank und wir alle meid. Und dann sagt der Kapitän, wir können nach dort fahren, nach hier, vielleicht kriegen wir noch mehr Fisch. Und ich sagte, no, 4 uns bloß trägen. Wie will bloß was trägen am Land? En de duivel die wel krijgt dat, en de vriend die wel krijgt ze staat, die haan en trägschakelen, maar die is ganz krank en ganz ziek was. En zegt, ik wil bloß mal abgeven, verdomme, je bent hier verloren van hier waar ik zie. En aber Gott, die heeft waargemerkt dat we hier ankerd kunnen zijn, dat we een vaste anker hebben, dat we kunnen weten aan wat we ons houden. Als we teruggaan met het kleine boot, dan week de boel met den Kapitän op, dat hupse zijn moest ons te houden. En dan op eenmaal zei ik in Engels, dat is een zeer grote schap. Dat staat de bus, dat houdt de bus gewoon stil. Ik vroeg, wat is dat dan? Wel, die doen de eilraf hier van dat grote boot naar het strand. En zo dan, en ik zei, zo, waar staat dat? Daar heeft die motors, wat er nog alle zien, dat de stable houdt, waar schaft dat? Nou, hij zegt, die hebben ankers, wat er aflopen met grote keden. Ankers, wat vielleicht 15 ton de einzelnen herken is, die hebben meer in de stad. En dat schap dat zette bus. En wie hebben zich je haan en trek met ons kleine boot. Gott der wil ha, dat we zullen je ankerd zijn, niet ons laten haan en trek pusten van de waal. Hebräer 6, vers 18. Er zijn tweeërlei die niet ändern, wel zo is aanmelig dat Gott liegen wordt, waarmee we veel moed nemen kunnen. Ons aan deze hoopning te houden, die ons aangeboden is. Deze hoopning hebben we als een vasten, zekeren anker voor onze ziel. En dat gaat bij den Veranker en hengerste heiligtum en himmlischen Tempel. Daar is Jezus voor ons in onze steden aangegaan. Dit is de hoopning wat we hebben. Dit zijn verspreken wat God ons gegeven heeft. Jezus is er al aangegaan in den himmlischen Tempel voor ons. En hij zegt, deze hoopning hebben we als een zekeren, vasten anker voor onze ziel. Dit zijn verspreken voor die en voor mij. In deze tijd waar we zijn. Jezus heeft
uns een anker gegeven für onze Seil. Nou, wir sind von 3 Parten abgemerkt. Wir haben Charpa, ein Jäst und ein Seil. Ein Charpa, den kann sein, ein Pfeil. Und der Jäst, das ist, was uns verbindet mit Gott. Das ist, was uns verbindet mit Gott. Das ist, was uns Discernment gibt, wie wir können sagen, wo wir unterscheiden von Recht und Unrecht, oder Unterscheidungsfamilien gibt. Das ist auch durch den Jäst kriegen wir Weisheit. Das ist, was er uns hat, ein Anker gegeben für das. Und dann unser Seil. Unser Seil ist dort, was ganz lebendig wird, den Tag, als wir geboren werden. Das kommt ganz lebendig. Und in unser Seil ist uns Verstand, uns Will und unser Gefühl. Die sind in unser Seil. The soul is your mind, will and emotions. Und Jesus, der hat gesagt, für diese 3 Dinge, wo ich Ihnen einen festen, sicheren Anker geben. Für Ihren Verstand, für Ihren Will und für Ihren Gefühl. Ich sehe so, mir fehlt ein Anker manchmal an meine Gefühl. Einmal sind ich hoch, einmal leer. Wo ist der Anker? Und Jesus hat gesagt, ich will Ihnen einen Anker geben für Ihre Seele, dass ich keine festen, sicheren Anker habe. Ein Anker, wat geen Bedürfnis zijn, worry, anxiety, Besorgnis, Depression, moedloos zijn, opgeven, hält alle nicht an, Stress, allemaal in Stress zijn en überfordert zijn. Hij zei, no. Ik wil je een anker geven voor je Seil, dat je kan vaste, sichere Anker zijn. Gott seine Versprechen sind unser Anker. 2. Petrus 1 Vers 4. Durch dezelfde Kraft heeft hij ons al deze andere rijke, wundervolle zegeningen versproken. So die ons door in deze Vers dat best doen ook. Hij heeft ons deze zegeningen versproken, dat we kunnen van dit onvolkomene leven loskomen en dat we kunnen meer zo worden als God zijn natuur en we kunnen aandeel hebben aan God zijn natuur. En so dit is God zijn versproken. Dit ons door in deze Vers, dat kost die noemen dan. Das ist für mich und für dich. Und so, wenn Gott hat uns Versprechen gegeben, und er hat Fehler uns gegeben, das Versprechen ist doch nicht, dass wir uns einer Gott werden. Das ist nicht, dass wir uns digital Gott sollen merken, dass wir uns einer Gott sollen. No. Diese Versprechen, was Gott uns hat gegeben und Gott sein wird, die sind, dass wir mehr werden als Jesus, aber nicht uns einer Gott merken. Das sind tausende Versprechungen in der Bibel. Ich kijk mir da ein bisschen an, ich habe nicht alle durchgelesen. Und über some sagen, sind 7000 Versprechungen, was Gott hat in sein Wort für uns. Aber diese mehrere Dutzend Versprechungen, was das sind, die sind nicht die romantische Wishlist, was die alle gleichen, was Gott wird tun für die. Aber das ist, was Gott sein Willen ist für die. Und so, Gott hat ein Versprechen gegeben, dass wir ein ewiges Leben haben mit ihm durch Jesus. Das ist wundervoll. Und so werden wir uns festhalten an das Versprechen. So verändert die Welt? Yes, die tut. Die Welt Romans, die ändert sehr, aber Jesus ist noch einmal dasselbe. Und er ist uns Anker, er ist unsere Hoffnung, unsere sichere Hoffnung. Und ich würde sagen, wir als Christen, wie sollen das sein, was sollen beständig und stark sein? Wie soll nicht das sein, was der Hahn und Tag ducker und ganz krank waren, mütlos waren? Wie soll es sicher stehen, wenn er uns einen Anker gibt? Er ist der Anker. Er hat uns der wird uns versorgt, uns schwach gibt. Er hat uns ein Ziel in Jesus. Uns Anker, der soll nicht in der Economy sein. Und wo das Geld rein, die Dollarpreis und all die Dinge. Uns Anker, der soll nicht sein an unsere Bürgerie, an unsere Wirtschaft oder die ganze Gesellschaft oder was die Society sagt. Das ist, was die sollen glauben. No, uns Anker, der ist in Jesus. Uns Anker, der soll auch nicht in Politik sein. Weil ich finde, das interessiert die Politiker. Ich kicke das letzte Werk, der zweite Debate, der Presidential Debate in den States. Und ich dachte, oh my goodness, das ist mein Anker, der ist nicht in Politik. Wenn dort wird, dann würde ich nicht weiter. Und was soll ich mir nur holen? Wenn einer sagt das, der andere sagt das. Und so, was ist uns Anker? Uns Anker ist in Jesus. Und so, unsere Verantwortung ist, die Regierungsmenschen in den Städten und für ihn zu beten. Aber das ist nicht uns wirkliche Anker und was wir uns holen. So Menschen tun. So Menschen von der schon Tag, die holen sich an, was immer die Menschen sein, wo sie Antworten leiden. Und so, ich will Ihnen merken, ein Anker, der ist nicht in der Bürgerie oder in der Politik, der ist in Jesus. Hier sind 3 Wahrheiten, die ich will hastig Ihnen mitgeben von dir. Die erste Wahrheit ist, wir haben alle einen Feind. Wir haben einen Feind, das ist die Wahrheit. Das Feind, der wird gleich in den Boot zu ducken.
die wordt in boot leggen enger te dukken met bedoernis, met bezorgnis, met angst, met falsche leer. En hij wordt alles doen wat hij kan om zijn die boot enger te dukken. Hier is de godendienst. De andere waarheid wat er is God is alwetend. God is alwetend. Dat ja zeer kluge mensen van deze dag, die zeggen te mij dat mijn informatie en mijn phone, dat is in de wereld ben. Die zeggen, ik kan mijn ene wereld. Ik kan de wereld nog niet zijn, maar die zeggen, ik kan de wereld. En wanneer mijn phone op eenmaal 2 jaar, ik kan dat alles van de wereld afholen en waar ik tegen mijn phone aan en niet in phone aan. Dat ja zeer kluge mensen van deze dag. En aber God, der is alwetend, hij is immer nog verder. Van der merken ze, die fort ja wat er zelfs voor. En ik ben tegen steeds en ik zeg dus man, die kijkt bis rauf en zien passen, dat fort, dat fort. Aber van bij orde heeft dat die fort verzels. Je hebt alle GPS on je tractors en on je fort ja, en we hebben het in ons phone. En wanneer we ons wel voor, we hebben alle GPS en dat zegt ons voet, over een ganze Erdball, wo we zijn. Voor duizenden jaar hebben ze naar de zon en naar de maan gekeken, om te zien waar het land is en waar het water is. We hebben van der GPS, dat is een zeer goede ding. Dat is wat ik zeg. We leven in een zeer goede tijd. We leven in een tijd waar er veel gelegenheden zijn om een onderscheid te merken in God zijn rijk, met onze arbeid, met al die dingen wat we doen. We leven in een zeer goede tijd. Dat is niet dat het alles slecht is. En zo we moeten oppassen waar we die technologie gebruiken. En zo God is alwetend. God heeft nog keinmal niet gedacht, dit wat ik ook moeten leren. Ik wil moeten zijn wat AI is. Ik wil dit wat ik ook moeten leren. Dit wat ik ook moeten researchen. God heeft nog niemand gedacht, ik wil dat we dit wat schaffen. God is nog helemaal nog wijd ver. Al dat van wat ik vertaal, wat ik zelfs niet meer veel van aanweid, van dit ganze ding. God is veel wieder voorop. Hij is al daar waar mensen gaan wel. En zo hij is in de toekomst. Hij is wijd ver alle technologieën. En dit heeft een bediening. Dat heeft een bediening voor mij die dat God alwetend is. Wanneer hij zegt dat hij heeft een verspreken voor die. Deze hoopning hebben we dat we een vaste, sichere anker hebben voor onze zeil. Hij is alwetend en hij is niet angst. De tweede waarheid, de derde waarheid wat ik jullie wil meedelen, dat is God, die heeft alle kracht. Dat is ook wichtig. God, die heeft alle kracht. Die vindt, die zijn lastig en die heeft zijn crafty ways om alle wij verzieken te verleiden en vielleicht de dingen aanvangen te geloven, wat immer dat alle is. En zo, God, die heeft alle kracht. Jezus, die is niet angst voor de wind. Jezus is niet angst voor de waal. Jezus, die is in de maat van die storm. Jezus, die jaagt op een water. Hij jinkt op een water. Jezus, die slaapt in een boot, is het alle dukker. En de jongen, die hoort zich ganz bereid, dit is waar we waar sterven. Dit is waar we aankomen. Dus dit is het eind van ons. Die hoort het ganz klar. Hier is het ten eind met ons. En Jezus is in de maat van den storm. Ons vriend is niet gevaar voor God. En zo, dat is wichtig voor ons als Christen dat te weten. De vriend wat we hebben, dat is waarheid, maar dat is niet gevaar voor God. God is niet angst voor den vriend. En we hebben de kracht door Jezus, dat we kunnen in den vriend staan. En in deze storm waar we bijna zijn, dat we kunnen een vaste grond hebben en een anker hebben en kunnen door het leven doorgaan. En we kunnen in de temptation, in de verzoekingen staan, wat ons willen wegrieten, ons merken ingaan, opgeven, al deze dingen. Zo, deze 3 waarheden zijn, dat is een vriend, dat is de waarheid. God is alwetend en God heeft alle kracht. En de wereld, die ändert ons, maar deze waarheden, die kunnen we ons aan vasthouden en zeggen, God is alwetend, hij is ver al dat, God heeft alle kracht en hij is mijn anker. Ik wil me aan hem vasthouden. Wanneer de wind ook een beetje dichtbij komt, de waal die komt dichtbij en het vangt aan te dukkeren, Jezus is ons anker. En God, die wordt een dag met den vriend verhandelen. En zo, wanneer ik aan denk aan Vespräakjen, ik kijk in mijn leven, ik kijk waar God mij geleid heeft, ons geleid heeft, levenswasser geleid heeft. Van der aus 16 jaar, dat is een wunderschöne dag voor ons. Ik kan bezien dat God is trouw, hij is gerecht, hij leidt ons, zijn Vespräakjen zijn naar hem door. Maar wanneer ik aan Vespräakjen denk, dan denk ik ook aan Abraham. Abraham, die kreeg ook wat Vespräakjen.
In Hebräer 6, Vers 13 hier redet von, wo Gott noch Abraham kämpft und jaft ihm ein Versprechen und er merkt einen Oath, einen Eid mit ihm und er sagt, dass er kann mit keinem Graten merken, so er merkt das mit sich selbst, Gott der Eid und er sagt, das wird passieren. Ich werde dir ein Versprechen geben, denn du wirst ein großes Volk sein. Du wirst ein großes Volk sein. Und so das schreiben hier in dieser Vers, der handelt sich nicht so sehr um das Versprechen, das handelt sich vielleicht um den Oath oder den Eid, was er macht. Aber in 1. Mose 12 kommt Gott nach Abraham und er sagt, ich werde ein großes Volk merken. Ich werde ein großes Volk merken. Okay, warum ein bisschen Gott so? Was sagst du nochmal, war er so reich? Wir haben nicht mal Kinder. Wir haben uns ganzes befriedigte Leben einmal gekickt und wir wollen auch Kinder haben mit unseren Freunden, die haben alle Kinder und Großkinder. Wir haben nicht mal Kinder. Und du sagst, dass ich ein großes Volk sein, so wird das passieren. Aber er wie ein Mann von Glauben und er glaubt, 1. Mose 15, dort wo Abraham heißt 75 Jahre alt und über dem in 1. Mose 16, dort wo Ismael geboren ist, das nicht Part von dort Versprechen. Ich glaube, seine Frau will am halten mit das Versprechen, das alle Typen nicht. Und aber in 1. Mose 21, dann kommt Isaac, das Versprechen ist verfällt. Und an 1. Mose 22, dann sagt Gott, nicht der Isaac am Altar ab. Und dann ist okay, so ist was wir selber kriegen. Du hast gesagt, dass ich war ein großes Volk sein. Und finally, nu haben wir einen Jungen, nu soll ich den hier am Altar abdown, so wo merkt das sein mit dem ganzen Versprechen? Mein Punkt in das allererst, dass das sind Versprechungen, was Gott hat in dein Leben, und du kickst manchmal und sagst, okay, so das merkt aller Top nicht sein. In Natürliche, wo ich nachkicke, das merkt nicht sein. Das merkt nicht sein, für was ich hier kann sein, habe das hier. Ich kann es nicht mal verstehen, was das allererst, was das wird sein, wenn Gott mich am Himmel holt, was wird dort alles sein. Aber wir können uns da fast anhalten und sagen, ich halte mich bis fast an die Gott, ich will auf diesen Fausta Grunt bauen, dass du bist meine Hoffnung. Die Versprechungen, die Gott hat in uns Leben, die sind manchmal sehr overwhelming, würde wir sagen auf Englisch. Die sind so sehr großartig, wo wird das even passieren? So, ich kann das nicht verstehen. Aber wenn wir nicht dann loslassen, sagen, was bis mir innerweich kommt, weil wir uns holen an Gott seine Versprechung. Wenn Gott hat die Versprechung für Abraham in Erfüllung gebracht, falls es er dort sieht, dann würde er nicht einen Eid merken oder einen Oath, dass das wird so werden. Und so, dass wir für Abraham wieder ein Journey, dass wir eine Lebensgeschichte, würde ich gerne sagen, dass wir ein Lebensweg, was er muss gehen im Glauben. Und so, Gott hat ihm gesagt, dass ich die Versprechen, die zu sehen. Und wenn Gott sagt, dass er am sehen will, das kann mein bloß aus dem Dankschein. Blessing kann sein aus dem Dankschein. Aber hier ist das zu Abraham, wie das nicht bloß ein Dankschein. Das wäre, dass er wird Eva bohren, prosper. Er wird einfach bloß sehr gut tun. Das wird Eva bohren. Und Abraham, der macht Fehler. In diesem ganzen Zeit, dass er mit in diesem Zeit ging, das sagt, dass er lügt im Glauben und er wird geduldig. Ich glaube, wir nicht Eva geduldig, er macht Fehler. Aber die Versprechen, die wird so. Und so, was ich Ihnen will sagen von der ist, dass Gott hat ein Versprechen in dein Leben. Und er hat einen Plan auch für dein Leben. Hier ist ein von den Versprechungen, was er hat in dein Leben. Epheser 2, Vers 10. Dadurch, dass wir mit Christus verbunden sind, hat Gott uns nie geschaffen und im Stand versetzt, dass wir Gott tun können, nu selber auch tun leben. Gott hat uns nie gemerkt. Gott hat uns ganz nie gemerkt. Und so, du bist ein Masterpiece. Du bist Gott sein Bauwerk. Ich dachte mir, das Werk, das ist ein bisschen von Gott ist in sein Artstudio angegangen, das wo sie die schmacke Bilder alle vorne down, sind da Lichter und all diese verschiedenen Clear, und weiß ich mal, hat ein Studio sein. So stelle ich mir das ein bisschen vor. Gott ist im Studio angegangen, und dann hat er die Clear genommen, und dann hat er die geformt. Du bist im Himmel gemerkt. Und er hat einen Plan für dich. Er hat Krieg die gemerkt. Deine DNA, der ist im Himmel gemerkt. Deine Seele ist im Himmel gemerkt. Und er hat einen Plan für dich. Du hast Potential, du hast Möglichkeit für dich. Krieg du, wo du bist. In dieser Zeit, wo du bist. Du sagst, well, ich sehe zu alt oder ich sehe zu jung. No. Gott hat Krieg für dich einen Plan.
Krijg es du best. Krijg dien alle. Krijg du wat du nu best. Gott hat een verspreking voor die. Hat een plan voor die. En zo, voor die is het wichtig dat du aandenkst dat Gott hat mij gemerkt, hat een plan voor mij, hat mij krijg gevorven, even ik dat vandaag ook nog niet alle kon zijn. Maar du bist gemerkt im Himmel. Dit is een ding wat du moet wirklich geloven. Wenn du anfängst zu glauben, mit mir ist es nicht, ich sehe einen Verspeler, ich verliere bloß, mit mir schafft es nicht. Das ist nicht, was Gott sein Plan ist. Ich glaube wirklich, dass Gott sein Plan für dich ist, dass du ein Gewinner sein. Dass du bist ein Gewinner, dass du durch Jesus hast du Sieg, durch Arm kannst du ein fester, sicherer Anker für deine Seele. Und so das ist mein Gebet für ihn. In dieser Zeit, wo wir sind, wo sich das fehlt, dass die Welt die ändert und das schifft Hahn und trägt und was wird das alle geben? Wir können uns die Zeit festhalten an Jesus und sagen, du bist mein Anker. Ich will mich ganz festhalten an dich, meine Gedanken, meine Verstand, mein Wahl, meine Gefühle, die wollen fest sein. Da wird nicht Hahn und trägt und dann ist es wahr, das. Dann ist die Wahl sind. Dann wird die Menschen sein, was ich glauben soll. Und so halt fest an diesen Anker. Lut nicht los von diesem Anker, was Gott hat für dich. Jesus, Dankeschön für dein Wort. Dankeschön, dass wir die Versprechung haben in dein Wort, dass du was bei uns sein, du was mit uns gehen. Even wenn das Rahmen so sieht, dass die Wahlen sind hoch, der Wind ist hoch, die Proben sind hoch, die Proben kommen ans Leben riesengroß an und sagen, gib es ab, gib ab an die Dinge. Wir können danach einmal festhalten, ja, an die, dass wir ein sicherer, fester Anker haben. Dankeschön dafür, Jesus. Dankeschön, dass du hast ein Wachgemerkt für uns, dass wir können einen Tag bei dir sein. Dankeschön, dass du hast ein Wachgemerkt hier, even in das Leben, wo wir sind, dass wir können hier leben und ganz voll ableben mit dem Plan, was du hast für uns. Du hast uns gemerkt, du hast einen Plan für uns. Und ich freue mich bloß von jeder einer, was du hier hast, dass du etwas, das ein Frieden geben, das ein bisschen Frieden an sich, Weisheit geben, um diesen Plan auszuleben, was du hast für ihr Leben. Help uns, dass wir können auf diesen festen, sicheren Anker festhalten und fester Grundgebet sein. Wir loben dich und wir danken dir in Jesu Namen. Amen. Das Gebetsteam, das ist hier, wenn ihr ein Gebet fehlt, kommt hier noch fern. Bis ihr dort, ihr seid dann Lot, ihr könnt gehen, hat ein gesehenes Werk.